Daar is ze weer, Sweet Sugar. Hi. Ja, we zijn vriendinnen, dus ja, dan kom je elkaar tegen en dan ga je even wat doen, hè. Maar vertel even, Sweet Sugar, vertel even, we moeten Fries in de wedstrijd, hè. Oh ja, we moeten weer Fries, hè? Oh, we moeten Fries. Oh, denk kom je nog een keer. Wat leuk, hè, met die snoepjes zo. Dat lijkt het wel heel Het creatief. is wel een leuk, creatief beeld. Ja, dat is wel mooi. Hé, maar mag je even wat vertellen, want toen had je een hele naaie hut. Ik ga een hele naaie hut. Maar wat hebben we nog meer, hè? Maar al je rutten en dwarren zitten erin. Ja, laat maar even zien. Wat had je een mooie hut! Ik ga een hele mooie hut. Het lekkere haphuisje. Het lijkt wel een beetje op Hans en Grietje. Ja, een liftfiets. Is dat het idee, hè? Ja, dat is het idee. Ja, oké. Ik ga En er net zo toe. had je helemaal zelf schilderen? Ja, er wie wel een vriendin van mij, die had ik heel goed mij hoor. Hoe heet die dan? Regina. Ami Twallingzuster. Ja, nee, daar gaan we naartoe gaan. Nee. Nee. Hartstikke leuk voor haar. Hey, Sweet Sugar, succes, Joet, hè? Even watje. Ik maak weer eentje binnen het hek liggen. Maar even mij. Wat was het nou, hè? Ik krijg er net op. Hij zal iets. Ik krijg er net op. Ah, daar is hij. Daar is hij. Is dat die wolf? Dit is mijn wolf. Hey wolf, je moet wel binnen het hek, hè. Ik zal hem even open houden. Ga eens even naar binnen. Nou, ik ja. wens je heel veel Wolf, succes met je... Ze had de wolfhek mee. Ik ga de wolf even bij. Ja. Verhalen. En iets al je snapt. Kom even hierheen en onze Sweet Sugar is Oeral. Ik spoor al. Doei. Doei!